dames en heren, zoals u wellicht weet, ben ik bezig met een filmproject. Het moet een geweldige internationale blockbuster worden met een origineel script, een origineel thema en wereldberoemde acteurs. Eigenlijk zoals alles is liefde. Ik denk alleen dat ik niet dezelfde acteurs kan krijgen, daarom doe ik een beroep op het acteertalent van de Tweede Kamer. Kunt u misschien iets meer van het project vertellen? Ja, misschien is het beter als ik even de trailer nadoe. Ja, wat u wilt, Geerders. Oké, Gertie, start de band maar. In een wereld waar kilte heerst, probeert één groep wat warmte te bieden. Al is het maar van brandende auto's. Tot zover. Tot zover ben ik eigenlijk. Wat denken jullie ervan? Muziek en gauw mogen wel weer uit, Gertie. Wie zou er graag mee willen spelen? Geert, ik krijg net binnen via de Twitter dat een bepaalde bekende Nederlander, die niet verder genoemd wil worden, heeft toegezegd om mee te doen. Maar hij stopt na het EK voetbal met zijn werk, dus daar schieten we ook niet veel mee op. Ik weet ook dat er een tegenbeweging op wordt gezet tegen dit project. Maar ja, zo gaat dat nu eenmaal. Ik zelf vind Harry Potter bijvoorbeeld ook geen hol aan. Vooral deel 4 vond ik erg ongeloofwaardig. Het is echt een droom die uitkomt. Sinds ik als klein jongetje Submission in de feesttent bij ons in Zijtaart heb gezien, wilde ik al filmmaker worden. Heeft iemand van jullie ook het boek gelezen dat ik wil verfilmen? Meneer Wilders, heeft u dan niets geleerd van Van Gogh? Jawel, dat je met kleine tapjes van een 7 mm kwast met olieverf ook een heel goed lijkende sterrenlucht of bloemenveld kan maken, zonder daarmee gelijk het realisme van de oude meesters te kopiëren. Nee, dat is Bob Ross. Oh ja, nee, daar heb ik niks van geleerd, maar ik respecteer zijn haardracht. Jongens, het wordt echt een knoepert van Turks fruitachtige proporties. Ah, ik zie het journaal al vormen. Goedenavond. Geert Wilders wint Oscar in de categorie Arische ego-documentaires. Moslims in Nederland gooien massaal de handdoek in de ring en zwemmen via de Noordzee tevergeefs terug naar hun eigen land. Voorzitter, met uw welnemen zie ik een heel andere journaalopening voor me. Goedenavond. Gevierendeelde politicus Geert Wilders onder grote belangstelling begraven in Maastricht, Groningen, Amsterdam en Vlissingen. Volgende week in Bureau Den Haag. Vandaag, voorzitter, van overheidswegen mijn verzoek voor uitbreiding van het innovatieplatform met de speciale cateringcommissie. Goedenavond. Tosti-ijzer ontwikkeld waar 45 tosti's tegelijk op kunnen worden gebakken met speciale Hawaii 2.0 module.